Liefst 20.000 stielen spoorsterverbindings, 21 miljoen kilo ballast stien en 20.000 dwarslissers van beton binnen nodig voor de grote renovatie van het spoor tussen Meppel en Jereveen. Met een speciale robottrein van 1 kilometer lang worden de rails op een ingenieuze wijze uit elkaar boegd en de houten bielsen vervangen door de nieuwe dwarslissers van beton. Het is een heel bijzondere trein. Hij kan het hele spoor in één keer vervangen, maar hij is ook nog eens heel erg groot. Het is de grootste van Europa. Het is de tweede keer nog maar dat we hem inzetten in Nederland. Ja, dat kan ook alleen als je even de tijd ervoor hebt, een paar dagen. Opmerkelijk bij deze gigantische spoorrenovatie is het kiezelstenen bed waarop de rails liggen. Dat moet door nieuwe ballast vervangen worden. Met elkaar 21 miljoen kilo stenen. Ballast wordt gewoon in de loop der tijd, doordat de trein er elke keer overheen dendert, wordt als het ware verpulverd. Het wordt, kijk, kunt u begrijpen, als dat elke keer tegen elkaar, op een gegeven moment gaat het kapot, het slijt. Op een gegeven moment krijg je dan kleinere stenen eronder te liggen en daar druk je dan de grotere stenen dan doorheen. Daardoor gaat het spoor verzakken, dus dan krijg je punten dat het blijft liggen, ander verzakt het weer wat snel dan en dan krijg je een soort dal-effect. Nou, dan moeten wij weer extra onderhoud plegen om dat weer op de juiste hoogte te krijgen. Elke keer, want anders dan gaat u in een soort achtbaan rijden met de trein. Het hele karweit wordt voor eerst aan 9 dagen, 175 meter de uren. Voor de reizigers op dit traject zullen extra bussen ingezet worden. Het is zaterdag begonnen. Zaterdag is het treinverkeer stilgelegd en vanaf zaterdag 9 dagen. Dus dat is tot en met volgende week dinsdag. Dat betekent ook dat mensen gebruik zullen moeten maken van de bus. NS heeft een busplan gemaakt. Er zijn stopbussen voor de tussenliggende stations tussen Heerenveen en Meppel. En er zijn ook snelbussen, dus dat je in één keer voor de doorgaande reizigers vanuit Heerenveen en Meppel kan. Er is nog één alternatief en dat is met de trein omrijden via Groningen. Misschien vind je dat prettiger met een dikke koffer of iets dergelijks. Nou, dan zou dat ook kunnen.